Het Nederlands kampioenschap vierleppen wie dit hier in Jaarsveld aan de Lek onder fantastische omstandigheden. En bij de categorie Famkes zullen we weer Femke Rispens. En die had een poerbest kampioenschap. Springt 14 meter 79 en wint daarmee de zilveren medaille op het NK. Ja, en wat kan Fardo van Akker, de kerstvers Friske kampioene? Nou, die kan haar net plaatsen voor de finale en dat is toch wel een teleurstelling. Bente Vlas komt daar 13 meter 77. Verbetert haar net, maar levert haar toch een bronzen medaille op. En dat belooft het beste ook voor u als publiek. En dan Demi Groothedde uit Jaarsveld. Springt dus een tussenwedstrijd. Die leert op één na haar beste afstand ooit. 15 meter 63. En die pakt je zomaar een gouden medaille op het NK bij de Famkes. Demi Groothedde. En de grote favoriet bij de Friese vrouwen is Sigrid Bokma, maar die eindigt op een teleurstellend 8e en laatste plak. En is dus haar Nederlandse titel kwijt. Dan de jongens. Reinier Overbeek, het fenomeen uit Benschop. En waarom is hij een fenomeen? Dat liet hij hier even zien. Want hij landt hier naar 9 meter en centimeter. Een fantastisch NK-record biedt de jongens. En daarmee is hij 4 uit de sterkste. Reinier Overbeek, onthoud die namen. En wat doen de Friesen dan? Ja, daar weer nog qua medailles te zien. Dit is Rutger Haanstra van het Heidenskip. En die leert een heel dik persoonlijk record. Het wordt centimeter 70 en het weer 16,87. Heel knap. En hij pakte mij ook eerst het tweede plakoer. Dan Jarig Wienstra, de Friese kampioen. En die verbetert hem in zijn laatste sprong naar 1833. En dat blijkt goed te wezen voor het zilver. En dan de man in de Friese liederstrui, Wietsenauta van Drils. Ook hij in zijn tweede sprong toch nog over de 18 meter treien. En Wietsenauta pakt het brons op het NK. En dan gaan we naar de vrouwen. Fabienne Overbeek, in die het zuske van, die liet je zien hoe het mat. Een fantastische sprong, hè? 16 meter en 5 centimeter. En daarmee stiert zij direct al in haar eerste sprong op het goud. Fabienne Overbeek. En de Hollandse vrouwen winnen op dreef. Dit is Wendy Helmes van IJsselstein en die zet 15 meter 50 del. Dat stuit goed voor de tweede plak. Maar het is spannend bij de vrouwen. Dit is de regerend Nederlandse kampioen Dimfie van Rooyen. En die zal haar verbeteren in haar tweede sprong naar 15 meter 93. Hiske Galema. Wat kan die nog zien litten? Komt tot 15 meter 15 en dat is net meer als uiteindelijk het 5e plak. En Klaske Nauta, de regerend Friese kampioene. Kan die haar nog mengen in het geweld? Nee, die bereikt zelfs net eens de finale. Wordt zesde met 14 meter 82. Nog één kans dan van Friesland. Marit van der Wal. Kan zij dan nog op het podium te landen komen? Ja, dat slag het. Want 15 meter 94 is 12 centimeter verder dan Dimfie van Rooyen. Op zich is dat een hele mooie sprong. Ik heb net helemaal goed aanmaken die misschien zonde. Misschien ik het wel maar doen. Ja, dat is net helemaal mijn ding. Mijn sprong goed aanmaken. Dus dat zal we nog wel werken. Maar ja, ik krijg het. En hoe steert Marit van der Wal je nou dan? Best wel tevreden. Ik heb nou het seizoen goed afsluiten, maar een hele goede wedstrijd. Ik heb best goed sprong. Voor jou een keer over de 15 meter. Nou, dat is me lang niet lukt. Dus wat dat betreft ben ik hartstikke tevreden. Zilver dus voor Marit van der Wal.
En wat kennen de junioren? Ook een groep met een heel soort potentie. Freek Kramer, de Friese leiderstrui, zijn allereerste sprong. En hij begint met centimeter 91. Heel goede opening dus van de heidenskipster. Ricardo Fay is de regerend Nederlands kampioen. En die mat hem nog plaatsen voor de finale. Zit ik heeg in de stok, maar komt 1 centimeter minder 4, centimeter 90. En dat zal een hele dure centimeter worden. Want hier is Bobby Zwaagman. De Friese juniorenkampioen komt hier tot 18,80 meter en neemt dus de leidende positie oer van Freek Kramer. Maar er binnen nog meer toppers. Wat te denken van Jan Teerde Nauta van Driels. Die had zijn derde sprong nodig voor de vierste aanstaan. 19 meter en 6 centimeter. Maar in de finale is er één man die boppen alles uitsteekt. Freek Kramer van het Heidenskip. Die had zijn ultieme sprong op het NK. Verbeterd zijn persoonlijk record naar 19 meter 84. Wat een moment om te pieken. Ja, dit maakt het mooi. Het weer moeilijk die wedstrijd. Ik ging heel naar rug staan en ja, dan weet de stak nog maar een beetje meer op links. Ik heb me van mijn noordse breek voor de schanshand, maar dat moest even nou. En dan stak nog een beetje verder, want ik ging heel veel hut. En dan valt het gewoon perfect. En ik wist eigenlijk net hoe ik het heen moest er bovenin. Want hij stond heel erg stil. En ja, toen of ik jaren dat ik naar 10 centimeter opschoot ben om bovenop te pakken. Maar ja, ik het zat en ik kon lekker uitspringen. Dus, heerlijk. Freek Kramer dus de eerste Fries met een Nederlandse titel. En wat zit er nog in het vet bij de senioren? Er zijn een tal verrassingen. Wiegeliks is Wouter van Midden uit Vlist. Nog meer kwam hij over de 20 meter, maar dat doet hij hier al. 20 meter 39. Prachtig PR. En voor eerst onder leiding bij de senioren. Dus Baby kan nu al gaan beginnen met... Hannes Carion van Noordburgum is ex-kampioenschapslepper. En ook die had een goede dag. Komt ook over de 20 meter. 20 meter 27. Op dat stuit goed voor het tweede plak. En daar is de aanloop van de man het woord. Jaco de Groot. Goeie loop. Maar er zit een prottekanon hier in Jaarsveld op het NK. Wat te denken van Jaco de Groot, de nationaal recordhouder. Nou, die is nog net zo opdreven. Hier een 19 meter halve. En dat zit nog net bij de eerste 5. Dus geen finale plak op dat stuit. Ik naar Bronsma, maar hem nog plaatsen voor de finale. Dit is zijn tweede sprong. En nu stiert de stok prima. Hij helpt het op en zet een uitstekende afstanddeel van 20 meter 84. Naar Bronsma onder leiding bij de senioren. Zo cool hoe hij dan ook reageert op zo'n geweldige 2085. Dat is de nieuwe leidende positie bij de senioren. Het gaat door. Erwin Timmerarens. Staande zenuwen, dat heeft hij al, zal hij nodig Maar er komen nog een heel soort klasbakken. Wordt het denken van Erwin Timmerarens, de man die het al geregeld 21 meter springt. Bleest hem hier, maar op het nipperke met 19 meter 60. Maar dat is altijd nog verder als Jaco de Groot. Die had hem nog net pleest voor de finale. Dit is zijn allerlaatste sprong. En hij liet het de mist in te gaan, maar loept die pols jocht. En hoe krijgt er het voor, maar hij perst er zelfs een 21 meter uit. 21 meter en 21 centimeter. Ik kwam in die stok, ik denk shit, ik heb verloren, ik denk ik moet trekken, oh please. Nou, en ik kon hem precies overtrekken. Ja, en dan zit je bovenin en ik ging wel een paar meter scheep, maar de 21:30 gelijk een end, wat ik heel niet had verwacht. Ja, dat ongelooflijk. Ik bedoel, iedereen legt de druk op je en ook al zegt niemand wat, doordat je zo ver hebt gesprongen de laatste weken, weet je zelf ook dat je de favoriet bent. Ja, nou dan ging mijn hart wel even hier en toen ik landde was ik echt gelukkig, ja. Van Hastflop naar toch dus voor Jaco de Groot. Want hij is nou de leider in de wedstrijd.
koele kikker. Wat kan Nart Bronsma? Kan die nog een onvol doen op die lierende afstand? Oh, die zit prachtig in de stok. Klimt hem helemaal stil. Oeh, maar daar gaat er brik. Wel heel 4, maar 4 uit koers. En hier meer in zitten. Hier die wil rug toe gaan. En hier het kind. Ik met die voeten glied ik even uit, toen pakte ik hem erop. En toen corrigeerde ik hem nog maar iets te vol en toen pakte ik mijn Wimmy weer. Aan het tok kreeg scheef. Jammer dat het hier kan, dus dat is gewoon balen. Het had zo'n mooie dag, hij had goed sprong en het was een leuke wedstrijd. Dus in principe is het ook heel mooi weer waarom. En ik heb een aantal aspecten in de sprong voor mezelf weer verbeterd. Dus ja, dat is positief en dat neem ik mooi. Dus in dat opzicht heb ik prachtig dag. Neer te zetten. Kan die dat 2 keer doen op één middag? Die 21 Maar één man steekt er echt op uit. Jacco de Groot helpt dus op het nipperke de finale. Maar wel met de vierste afstand. En die afstand wordt zelfs nog verbeteren in de finale. 21 meter 57. Hij is voor de tweede keer de nationale kampioen. Het was eigenlijk mijn eerste echt goede rechte insprong. En had ik tijd. En ja, ik wou uitspringen, toen greep ik nog mis bij het toppie. Dus ja, dat was net even die 10, 20 centimeter wat er meer in had gezeten. Maar toch super ver. 21,57 schansrecord. Ja, dat is heerlijk, ja. En je hebt nou eindelijk het NK-record overgenomen van Bart Hellemalt, hè? Daar had ik nog niet aan gedacht, maar inderdaad, want hij had die 21,51 in Linschoten toen hij over me heen ging. Dus nee, dat is heerlijk. Het Nederlands record, het NK-record. Ik ben denk ik geluksvogel. Ja.